In ziekenhuis MCL in Ljouwert is het Centrum Seksueel Geweld hiepene. Er is nou één centraal plak dat slachtoffers van seksueel geweld direct medische en psychologische hulp krijgen kunnen. Maar er kan ik onjefte dienen worden en eventueel sporen onderzoek. Bern en personeel van de Ichtersqualle in Gietsjerk binnen blied met de iPad. Ze broeken het apparaat nou een jaar in haast al haar lessen. Er is de laatste tijd een protte discussie in het onderwijs over het gebruik van de iPad. Het zou de Bern bij gelijks te volle aanleiden. Maar in Gietsjerk vinden ze de voordelen grutter. De Rie van de Frieske Beweging, het Europees Bureau van Lietse Talen en de Freun van Omroep Friesland bieden morgen een petitie aan op het provinciehuis. Ze willen dat Omroep Friesland een zelfstandige positie houdt voor een sterk en onafhankelijk medialandschap. Morgen komen provinciale steden bij elkaar en praten onder andere over de omroep. ONS Bozo Snits speelt jong de bekerwedstrijd in FC Utrecht in Snits. Hier op beeld winnen ze de vorige ronde in Vlissingen. FC Utrecht maakt het jong zonder spits Sebastien Haller stellen. Hij is geschorst na een rode kaart al rond de weekend. Joen en vannacht komen ze op buien en tonger, vooral in het waardgebied. Het wordt om de 9 graden heen. Morgen ik nog een paar buien, maar ik geregeld zinnen. Het wordt maximaal 17 graden.